In het programma zitten Dupierre ondernemers. Ze hebben verschillende producten onder man verkocht, maar hij nog hield hij geen cent jongen. Ze nam hij van een computerbedrijf laptops af, zonder direct maar €1 voor te betalen. Dit bedrijf was scoren orenbedrijf en zo kwam de zwindel onder het jocht. Ze zijn mee in gesprek geraakt en blijkt dat er overal sprake is van onbetaalde facturen of in ieder geval benadeelde bedrijven. Het is gewoon doelbewust oplichting. Ja, dat hij de speaker had. Ik betaal gewoon niemand. Ja, maar dat kent toch niet? Pas op wanneer je te maken krijgt met Matthias van der Veer of een van de aan hem gelieerde bedrijven. Ook ijshockeyclub de Friesland Flyers is de dupe van de zwindelaar. Ze hebben business seats aan hem verkocht, maar ook daar is neer van betellen. Voorzitter Micola. Meneer verheft dit tot kunst om dingen te bestellen en niet te betalen. Een Matthiasje, dat noemen wij dat in de volksmond al. Dus het zeggen dat je het overgemaakt hebt en vervolgens niks ontvangen. Heel veel mensen willen graag van u weten waarom u ze nou niet betaalt. Rij maar even mee naar kantoor. De man zelfs is hem van geen kweer bewust, zo zou het zien opgelicht. Hij wil opwachten door de cameraploeg en werkt het mooi onder een reportage. Mogen wij met u mee naar binnen lopen? U mag meelopen. Ja? Ja hoor. Ik word beteerd Ja. dat ik een oplichter zou zijn. Maar dat ben ik absoluut niet. Ros opgelicht wordt Joen uitstuurd op Nederland 1.